Dit is niet één losse video, maar dit is de eerste video in een serie. Een serie waarin ik mijn voortgang van twee type beleggingen ga bijhouden. Aan de ene kant ga ik heel erg passief beleggen in een ETF van Vanguard. En natuurlijk is het dat VWRL. Terwijl aan de andere kant ik juist heel erg actief ga beleggen. Of niet heel erg actief, maar in ieder geval losse aandelen ga kiezen, kopen en verkopen. En juist die voortgang van beide strategieën wil ik gaan behandelen in deze serie. Ik wil ermee beginnen in begin 2020, dus zeg maar een van de komende weken. Maar in deze video leg ik dan juist mijn plan uit en ook een beetje de verwachtingen die ik heb en waarom ik het doe. Nou, al die informatie in deze video, dus laten we snel beginnen. Leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video van passiefinkomen.nl. Vind je dit nou een leuke, interessante video? Geef dan zeker even een duimpje omhoog. Dat is leuk voor mij, maar ook zeker goed voor het YouTube-algoritme. En wil je nou meer van dit soort video's zien over persoonlijke financiën, investeren, beleggen of passief inkomen? Klik hieronder op abonneren, klik op het bel-icoontje dat je nooit meer een video mist. Maar laten we dan nu beginnen met het idee voor deze video of deze serie. Want als je al een tijdje dit kanaal volgt of bezig bent met beleggen, dan weet je dat passief beleggen in de vorm van een ETF vaak een heel erg goede keuze is. Op lange termijn, dan hebben we het over een jaar of 15, dan is er nog geen 10% van de fondsmanagers die de markt weet te verslaan. Dus waarom zal je al die tijd en moeite investeren om bepaalde dingen te doen om de markt te verslaan als dat waarschijnlijk toch niet lukt? Als mensen die daar de hele dag mee bezig zijn, voor hebben geleerd, heel slimme mensen, het al niet lukt. Waarom zou het dan jou of mij wel lukken, terwijl we dit een beetje naast ons gewone werk doen? Toch wil ik vanaf komende maand eigenlijk een experiment aangaan, waar ik ga kijken tussen twee soorten beleggingen, het passieve en het actieve beleggen. En ik wil ze dan ook regelmatig met elkaar gaan vergelijken, vandaar dus dat het een serie wordt. Ik wil beginnen met ieder van deze beleggingen €500 erin te stoppen en dan elke maand €100 bij te storten en op basis daarvan verschillende aankopen te doen. In het geval van de ETF van VWRL probeer ik gewoon elke maand zoveel mogelijk aandelen van dit fonds te kopen, net zoveel mijn budget toelaat. Op dit moment is het aandeel zelf rond de €84, dus kan ik elke maand er in ieder geval eentje kopen en hou ik een klein beetje geld over dat ik na een paar maanden dat opgespaard heb in één keer een extra aandeel kan kopen. Terwijl ik juist bij de losse aandelen regelmatig zal kopen en verkopen. Ik zal niet gaan daytraden, daar is ten eerste mijn interesse ligt dan niet. Heb ik ook niet de tijd voor om dat te gaan doen en allemaal bij te houden. Wat ik dan wel wil gaan doen is eigenlijk swingtraden. Dat wil zeggen dat ik een aandeel koop en dat ik het maximaal een maand of drie zal willen houden. Afhankelijk van hoe goed het gaat met het aandeel, wat de verwachtingen zijn. Maar niet een aandeel wat ik voor jaren wil houden, maar ook niet een aandeel wat ik een dag of dagen wil houden, maar een beetje daartussenin dus. Waarom ga ik deze serie introduceren? Want er zijn al genoeg onderzoeken gedaan, dus je weet eigenlijk de uitkomsten al voor de lange termijn, zou je zeggen. Nou, dat klopt ook wel. En ondanks dat heb ik toch twee redenen waarom ik deze serie graag wil gaan maken. Ten eerste is het natuurlijk een actueel experiment. In tegenstelling tot deze onderzoeken die vaak al 5, 10 jaar of ouder zijn, probeer ik het nu in ieder geval live te doen, zeg maar, met de huidige stand van zaken. Je zult dus ook zien wat ik ga doen met deze aandelen, hoe ik ze koop of verkoop. En je kunt de ontwikkelingen dus ook telkens volgen wanneer je deze video's kijkt. Op deze manier hoop ik het dus wat actueler op Nederland van toepassing en dat het ook wat interessanter is in plaats van dat je dus een oud onderzoek gaat zitten lezen. En de tweede reden is dat het gewoon leuke, interessante content is voor dit kanaal. Lijkt mij tenminste, want anders zou ik er natuurlijk niet aan beginnen. Op deze manier kan ik bijvoorbeeld vertellen over de verschillen tussen rendementen, kosten, de tijd die je ermee bezig bent met deze twee vormen van beleggen. En ik merk dat in de reacties of in op onze Discord chat het ook heel erg veel gaat over actief beleggen, bepaalde bedrijven kiezen. Mensen hebben daar gewoon interesse in en dat kan ik natuurlijk mooi in deze serie ook verwerken. Door een specifiek los aandeel van een bedrijf te kopen zou het zomaar kunnen zijn dat je op de korte termijn in ieder geval mooie winsten kunt maken. Ook dat hele proces van het uitzoeken van een aandeel. Wat gaat erin om? Wat ga ik bekijken? Waarom besluit ik het aandeel te kopen? Hoe lang wil ik het houden? Dat soort dingen kan ik allemaal in deze serie dus verwerken. En ik zou dus bijvoorbeeld aandelen die ik normaal tijdens mijn interessante aandelenserie behandel, die elke maand dus voorbij komt, dat ik daar nog een aandeel uit kies, wat ik dan nog dieper op inga, nog meer onderzoek ga doen dan die basisonderzoeken die ik zeg maar in die video doe. Dus dat je nog veel specifieker balansen gaat bekijken, nieuws gaat volgen, dat soort dingen. Dus ook al zou je dan zelf het aandeel niet kopen, dan is het een video in de serie waarschijnlijk toch interessant voor jou, omdat je leert hoe je balansen leest, hoe je dingen kunt vergelijken, waar je op moet letten wanneer je een specifiek aandeel gaat kiezen. Maar wat zijn mijn verwachtingen dan voor deze twee type beleggingen?
Nou, op de korte termijn verwacht ik heel erg grote verschillen. VWRL, het fonds van Vanguard, dus de ETF, die zal gewoon met de markt meegaan. Het is natuurlijk een wereldwijd gespreid fonds met ongeveer 3200 bedrijven die erin zitten. Dus ja, gemiddelde zul je daarin terugzien, eigenlijk, dat het de markt dus volgt. Maar juist bij die losse aandelen zul je grote verschillen gaan zien ten opzichte van VWRL. Dat kan positief zijn wanneer ik het goede aandeel kies, wat misschien wel in een jaar tijd verdubbelt. Al zal ik dus geen jaar lang volhouden, maar het kan ook misgaan dat ik het verkeerde aandeel kies en dat je ziet dat in één keer 20% van je vermogen op die manier weggaat. Ook daar zullen we mee te maken krijgen. Maar dat is dus op de korte termijn. Op de lange termijn verwacht ik juist dat deze verschillen steeds kleiner worden. Zoals gezegd, kijken we onderzoeken van 15 jaar, dat is een periode dus van 15 jaar onderzoeken, dan is het bijna nooit zo dat de meeste mensen kunnen eigenlijk de markt niet verslaan. Dat is maar 5 tot maximaal 10% van de fondsbeheerders die het al wel is gelukt op zo'n lange termijn. Dus hoe langer deze serie zal lopen, ik verwacht dan steeds dat de verschillen tussen de markt en mijn rendement van losse aandelen steeds kleiner zal worden en dus meer bij elkaar zal komen. Maar ik ben dan ook juist weer benieuwd naar de effecten van een eventuele crisis of recessie, net zoals je het wilt noemen. Welke effecten heeft het op het wereldwijde fonds, VWRL, op specifieke aandelen? Op dat moment kan ik aandelen kiezen die minder getroffen worden door een crisis? En hoe ga ik daar naar kijken? Hoe reageert het erop? Allemaal informatie die je natuurlijk normaal niet zo mee zou krijgen, die wel mooi te verwerken is in dit soort dingen. En ook omdat het een serie is, dus van lange tijd alweer terug kan kijken. Welke beslissingen heb ik gemaakt en zijn het de juiste beslissingen geweest? En op deze manier hoop ik dan ook de verschillen tussen actief en passief beleggen weer veel beter duidelijk te maken. Dan heb ik het niet alleen over rendementen, maar juist ook over de tijd of de kosten die met zich meeneemt om bijvoorbeeld actief te gaan beleggen. Ik wil dus ook bijhouden van hoeveel tijd ben ik bezig, hoeveel kosten maak ik met het actieve beleggen. En dat zet ik dan weer tegenover juist het passieve beleggen. En dat het dan waarschijnlijk dus, zul je dat wel kunnen onderbouwen op die manier van hoe aantrekkelijk het juist is om bijvoorbeeld VWRL te pakken of elke andere ETF met grote spreiding over de hele wereld. En ik verwacht dus dat dat ook wel uit mijn serie zal blijken uiteindelijk op de lange termijn. Dus hoe aantrekkelijk het is voor beginners, maar ook voor mensen die al gevorderd zijn om gewoon in een ETF te blijven zitten. Lekker passief te zijn, er weinig tijd mee kwijt te zijn en al die tijd die je in het actieve steekt, dat het op de lange termijn in ieder geval waarschijnlijk niet zal opwegen tegen het passieve wat je normaal zou doen bij een ETF dus bijvoorbeeld. Maar ja, dat zijn mijn verwachtingen. Ik ben ook erg benieuwd naar jullie feedback. Laat dat in ieder geval weten in de reacties onder deze video. Vertel dan bijvoorbeeld wat jouw verwachtingen zijn. Hoe zie jij het in deze serie in het komende jaar of in de komende 5 jaar? Welke vorm van beleggen doe jij? Ben jij vooral passief bezig? Of alleen actief? Of een combinatie van beide? Dat zou ook kunnen natuurlijk. En heb je misschien nog tips voor mij van bedrijven van kijk daar eens naar voor het actieve gedeelte. Misschien zijn dat wel interessante aandelen die je de komende tijd kunt kopen. Zet er eventueel bij waarom. Dan kan ik dat natuurlijk ook weer gaan uitzoeken. En misschien neem ik het wel mee in deze serie. En op die manier kan ik misschien ook wel een beetje interactie erin brengen natuurlijk. Dat ik ja, tips van jullie in kan verwerken in mijn beleggingen. Dus dat gaan we gewoon kijken hoe dat de komende tijd zijn eigen ontwikkelt. Maar tot zover deze video. Bedankt voor het kijken. Vond je nou een leuke, interessante video? Geef dan zeker even een duimpje omhoog. Dat is voor mij leuk dat je waarschijnlijk deze serie wilt gaan volgen. Maar het is ook goed voor YouTube dat meer mensen dit te zien krijgen. En wil je nou juist deze serie volgen, maar ben je nog geen lid van het kanaal? Klik hieronder op abonneren. Klik op het belicoontje dat je altijd weer een melding krijgt. Ik maak namelijk ook nog 2 video's in de week over persoonlijke financiën, investeren, beleggen en passief inkomen en op die manier krijg je alle video's te zien. Nogmaals bedankt voor het kijken en dan zie ik je graag in de volgende video terug.